Goedemiddag en welkom bij deze extra aflevering van Joert. Wij rechtstreeks komen uit het Cambuurstadion. Werd dadelijk een passenconferentie beginnen zal. Naar aanleiding van het opstappen van Dwight Lodewegers eerder deze week. En dat werd naar aanleiding van de bedriegende acties van een aantal supporters. Vier man komen er achter de tafel te zitten. Dat is Gerald van der Belt, de directeur van Cambuur. Ipe Smit, de voorzitter van Cambuur. Dwight Lodewegers, de trainer die dus opstapt is, en Ramon Lewin. Hij zit achter de tafel met deze pasconferentie die werd. En die pasconferentie die zit onder leiding van de perschef van Cambuur, Jan Straatsma. Goedemiddag, welkom iedereen bij deze speciale persconferentie. Er zitten een paar mensen hier aan tafel die gaan een verklaring afleggen en daarna is er gelegenheid tot het stellen van vragen. Ik ga even vertellen wie er aan tafel zitten. Vers vanaf mij vandaan Ramon Lewin. Daarna zit Dwight Lodewegers, hier zit Ipe Smit en naast mij Gerald van der Belt. Die gaat overigens geen verklaring afleggen, maar is uiteraard beschikbaar voor het beantwoorden van vragen. Ik geef heel graag het woord aan Ipe Smit. Goedemiddag. Afgelopen maandag is bekendgemaakt dat onze trainer, Dwight Lodewegers, aan het eind van het seizoen de overstap maakt van Cambuur naar Heerenveen. Dwight heeft hiermee bij gebruik gemaakt van de clausule in zijn tweejarige contract, waardoor hij na 1 jaar de club kon verlaten als hij dat wilde. Uiteraard zijn directie en raad van commissarissen teleurgesteld dat Dwight gebruik heeft gemaakt van deze mogelijkheid. Dat hij uitgerekend naar Heerenveen gaat, maakt de teleurstelling er niet minder op. Het is op zich ook te begrijpen dat de supporters van Cambuur dezelfde teleurstelling en in sommige gevallen zelfs boosheid voelen over deze stap. Ook moet niet onderschat worden dat deze gevoelens door een grote meerderheid van onze supporters zo gevoeld wordt. Op zich niet verwonderlijk, want voetbal is ook emotie. Er mag niet vergeten worden dat 99,9% van onze supporters op een beheerste en verantwoordelijke manier met deze emoties zijn omgegaan. Laat duidelijk zijn, zo hoort het ook in dit soort situaties. Op maandag heeft de directie en de raad van commissarissen besloten dat de huidige technische staf, dus met Dwight Lodewegers als hoofdtrainer, de laatste 5 wedstrijden op de bank zou blijven zitten. Met als doel het seizoen op een succesvolle manier af te ronden. Dit is ook wat de Dwight, de technische staf en de spelersgroep hadden gewild. Overigens vinden wij als leiding van Cambuur dat feitelijk nog steeds had gemoeten. Inmiddels weet iedereen dat de sfeer op dinsdagochtend escaleerde. Een grote groep van ongeveer 200 supporters uitte hun ongenoegen over het vertrek van onze trainer bij de training van de eerste selectie. Een groep van 30 ruilschoppers stormde hierbij zelfs via de hoofdingang het veld op om verhaal te halen bij Dwight Lodewegers. Zoals gisteren al op onze website te lezen was, hebben wij als clubleiding met afschuw de beelden en gebeurtenissen gezien en gevolgd. Uiteindelijk heeft dit ertoe geleid dat Dwight Lodewegers heeft aangegeven dat het niet in het belang is van Cambuur dat hij langer aanblijft als hoofdtrainer. De kans dat de laatste 5 wedstrijden in een sfeer van grote onrust zouden plaatsvinden was te groot en zeer onwenselijk in deze cruciale fase van de competitie. Vol begrip over het standpunt van Dwight Lodewegers is de clubleiding akkoord gegaan met dit verzoek. Overigens voelt dit besluit als een nederlaag, omdat het lijkt dat een groep ruilschoppers hiermee aan het langste eind trekt en beloond wordt met hun wangedrag. Maar het belang van de club om zich in alle rust te richten op de laatste 5 wedstrijden met als doel handhaving in het eredivisie heeft centraal gestaan bij het uiteindelijke besluit. Wij betreuren deze gang van zaken zeer. Dwight Lodewegers heeft laten zien een groot vakman te zijn die een grote bijdrage heeft geleverd aan het succes en het meest succesvolle seizoen van Cambuur ooit. Hij heeft knetterhard gewerkt om van Cambuur een voetballend geheel te maken en te staan waar we nu staan. Daarnaast heeft kennen we Dwight als een zeer amabel en goed mens. Een dergelijk vertrek heeft hij niet verdiend en is ook absoluut niet in het belang van onze club.
De zogenaamde supporters die oorzaak zijn van de ontstaande situatie nemen een grote verantwoordelijkheid op zich. Al eerder hebben we aangegeven te snappen dat de overgang van Dwight naar Heerenveen voor emoties en frustraties zorgt. Maar dit is absoluut geen rechtvaardiging voor welke vorm van geweld, bedreiging of intimidatie dan ook. Maar dit wangedrag heeft meer consequenties. Directie, organisatie, vrijwilligers en raad van commissarissen zijn al enkele jaren bezig om van Cambuur letterlijk en figuurlijk een grotere club te maken. Die financiën komen steeds meer op orde. De plannen voor een nieuw stadion worden steeds realistischer en we zoeken een nieuwe hoofdsponsor. Dit allemaal om uit te groeien tot een stabiele eredivisionist die met leuk en aanvallend voetbal vermaak biedt aan duizenden supporters in onze stad en de provincie. Zolang dit soort ruilschoppers de kans krijgen om dus dit soort ontwikkelingen elke keer weer te dwarsbomen, dreigt Cambuur overdrachtelijk gezien een kleine club te blijven. Wij roepen iedereen dan ook op om afstand te nemen van het gedrag van dit soort lieden en geen klimaat te creëren waarin dit soort gedrag wordt getolereerd of aangezwengeld. Een kleine groep mag met hun wangedrag nooit verstieren voor de grote groep welwillenden. Als clubleiding gaan we in ieder geval onderzoeken hoe we dit wangedrag uit kunnen bannen voor de toekomst en hoe de daders aangepakt kunnen worden. Hierbij moet worden gedacht aan strafrechtelijke vervolging en of langdurige stadionverboden. Tot slot vertrouw ik erop dat alle betrokkenen bij de club op een positieve wijze achter hun spelers en technische staf gaan staan om de laatste punten te behalen voor handhaving en op langere termijn uit te groeien tot een stabiele eredivisionist. Cambuur staat met elkaar voor elkaar. Dat was het. Dankjewel. Dwight Lorewegers. Nou. Anderhalf jaar geleden begon het avontuur bij Cambuur. Het gevoel is goed, met leiding, met staf, volle energie aan de gang. Eerste half jaar veel huiswerk doen, scouten, analyseren, gesprekken voeren, voorbereidingen treffen voor het nieuwe seizoen, om zo goed mogelijk aan de start te verschijnen. Een start in de eredivisie. Moeilijk, maar uitdagend trof een spelersgroep aan die gretig was, die promotie hadden verdiend, die leergierig waren en die zich wilden bewijzen in de eredivisie. Te laten zien dat ze mee kunnen komen. Mooie ingrediënten voor een trainer, prachtig. Tot aan de winterstop, redelijke resultaten, goed voetbal, iets te weinig goals, maar wel in onze thuiswedstrijden het publiek vermaakt. Want uiteindelijk zijn wij gewoon artiesten. Na de winterstop steeg het niveau, werden de resultaten beter, meer goals gescoord en het goede voetbal, dat werd beter. Veel spelers op het veld die hele grote stappen vooruit hebben gemaakt, die zich ontwikkeld hebben, beter zijn geworden. Ik heb eerlijk gezegd, in die 25 jaar dat ik trainer ben, heb ik nog nooit een groep meegemaakt die zo intensief en zo leergierig en zo betrokken zijn bij elkaar. En die zich zo graag samen willen bewijzen en zich samen ontwikkelen. Dat heb ik nog niet eerder meegemaakt. Proberen om dominant te zijn, initiatief te nemen en met goed positiespel wedstrijden te winnen en het publiek te vermaken. En men smult ervan, hè? De reacties die je vaak hoorde na afloop van wedstrijden. Hoe kan dat nou toch dat je met zo'n Jupiler League ploegie aangevuld met wat spelers op deze manier kunt voetballen? Dat is een groot compliment natuurlijk, hè? Ongelooflijk. Gunfactor is hoog in Nederland. Iedereen is dol op Cambuur. Het is een feest om in Leeuwarden tussen de supporters te begeven. Vrolijke, blije mensen. Wat wil je nog meer? Tot afgelopen maandag. Ik loop uit mijn contract. Ik kreeg de kans als trainer op een nieuwe uitdaging. Ik verbreek geen contract. Ik laat niemand in de steek. Ik heb niks illegaals gedaan. Ik vond het een mooie uitdaging. Ik wist wel dat het gevoelig lag bij het publiek. Dat snap ik. En misschien wel iets meer dan gevoelig bij een klein gedeelte van de aanhang. Maar ik hoopte op een beetje krediet. Voor hetgene wat we hier samen met mijn staf, met spelers, met leiding bereikt hadden. Het mocht niet zo zijn. Dinsdag escaleerde alles. Volgens de leiding van Cambuur en mij bestond het gevaar dat dit niet een eenmalige actie zou zijn. Dat was zo massaal en agressief. Moet er niet een blok aan het been vormen.
Beter om een stapje terug te doen en de club wat adem en de team wat adem te geven, zodat alles gefocust kan zijn op het voetbal. We zijn namelijk nog niet helemaal veilig. En nou 1 zin in de ik-vorm. Ik vind het ontzettend jammer dat het zo gelopen is. Ik had het heel graag anders gezien. Heel jammer. Tot slot, ik wil de spelers bedanken voor hun inzet. Ik wil mijn staf bedanken. En ik hoop dat Henk de Jong met zijn staf, dat ze doorgaan en dat de groep daarachter staat. Want dat verdient de club, dat verdienen ze zelf ook. Maar ook de leiding van Cambuur. Ipe Smit, Art de Graaf, Gerald van der Belt. Ik had het meeste met Gerald te maken en daar wil ik het volgende over zeggen. Als er ergens een kundig en integer persoon rondloopt in de wereld, in de voetbalwereld, dan is dat Gerald wel. Gerald, maar ook Art en Ipe, die wil ik vriendelijk bedanken voor alles. Tot slot, onze geweldige supporters. Want er zitten natuurlijk 10.000 man op die tribunes daar. En dat was gewoon 1 groot feest om hier trainer te zijn en hun te horen. Dankjewel. Dat was het. Dankjewel. Zometeen alle gelegenheid tot stellen van vragen. Ik geef eerst het woord even naar Ramon Leeuwen. Ja, ik ga het niet zo heel lang maken, maar ik zit hier namens de spelersgroep om toch nog een statement te maken. Er is genoeg over gezegd, maar ik wil toch aangeven dat wat er gebeurd is, dat heel triest is en eigenlijk gewoon schandalig. En wij met z'n allen, ik spreek voor elke speler, heel graag het seizoen afgemaakt met deze trainerstaf en deze trainer. Want wat hij laten zien heeft en wat wij laten zien hebben, is gewoon fantastisch geweest tot nu toe. En ja, wat er gebeurd is, dat is heel erg jammer en dat is zonde. Maar wij als spelers hebben wel afgesproken om met z'n allen gewoon keihard voor te gaan die laatste 4 wedstrijden. Met de fans hopelijk erbij. Maar zoiets met deze railschoppers moet niet meer voorkomen. En wij willen als spelersgroep de trainer heel veel succes wensen. En bedanken voor toch een prachtig jaar tot nu toe. Dankjewel. Oké, dankjewel. Vanwege het live karakter gaat Omroep Friesland als eerste wat vragen stellen. Geert van Tunen. Dwight, je geeft een vrij koele analyse van datgene wat er gebeurd is. Maar ik wou toch nog even terug naar dinsdagochtend. Want er komen 30 van die mensen die tunnel doorlopen. En jij moet vluchten. Wat doet dat met je? Nou, dat was wel een spannend moment dat toen ze die tunnel doorkwamen. En ik begreep van Lodi Roembiak dat er toch wel een aantal mensen onderweg waren. En dat ik toch maar even moest sprinten achter de dugout langs omhoog. Ja, dit is natuurlijk te gek voor woorden. Hè? Het is te gek voor woorden. Dus op dat moment, nou, dan heb je het wel even benauwd. Omdat je denkt van, dit wordt heel serieus. Verder die periode daarvoor en daarna, ja, ik probeerde er zo nuchter mogelijk tegenaan te kijken. Op dat moment was het spannend, maar daaromheen, ja, zo schijnt het soms te gaan in de voetbalwereld. Hoe raar ook. Ja, dan is dat gebeurd en dan is er in eerste instantie nog de intentie om toch het seizoen af te maken. Die intentie leefde volgens mij ook bij jou en ook bij het bestuur van Cambuur. Waar zat dat kantelpunt? Nou, het punt is van hoe gaat dat nu verder? Wat gebeurt er morgen, wat gebeurt er overmorgen? Het kleine scenario is, woensdag moet je spelen. Dan moet hier ook een bus in Leeuwarden bij het stadion vandaan en er komt ook weer een bus terug. Je hebt ook met een resultaat te maken, hè? Win je, verlies je. Als je naar Utrecht gaat, kun je zomaar een wedstrijd verliezen. Hoeveel man staan er dan niet te wachten? Wij hadden niet het idee dat het een eenmalige actie was. En dachten ook in het belang van het team en de club dat dit dan het beste zou zijn om het zo te doen. Je hebt ook aangegeven van, dat je bij de beslissing om naar Sportclub Heerenveen te gaan, je realiseerde dat het gevoelig zou liggen. Met de kennis van nu, heb je die gevoeligheden die er dan leven een beetje onderschat? Nou, ik denk dat je het andersom moet draaien. Ik ben een vrij mens. Ik loop uit mijn contract. Ik kan van mijn contract af. Ik kan ergens anders heen gaan. Een nieuwe uitdaging. En natuurlijk wist ik dat het gevoelig was. En ik wist ook wel, wat ik net zei, dat het bij sommige mensen meer dan gevoelig ligt. En dat vind ik jammer. Ik heb het misschien wel onderschat. Misschien de club ook wel iets zo van de magnitude, hè? Hoe massaal en hoe agressief het werd. Daar hadden we eigenlijk geen rekening mee gehouden. En ook niet verwacht. Ja, en wie verwacht dat dan wel? Nee, het is natuurlijk gevoelig, de overstap van Cambuur naar Heerenveen.
de kritiek die er ook wel te horen is geweest, is dat het tijdstip waarop het bekend geworden is nogal tamelijk ongelukkig zou zijn geweest. Jullie stonden op dat moment voor een tamelijk cruciale week met wedstrijden tegen Utrecht en tegen NEC. Wat vind je van die kritiek? Ik kan alleen van mijn kant praten. Hè. De club heeft dan weer andere belangen. Van mijn kant, ik heb straks proberen duidelijk te maken hoe belangrijk ik mijn staf vind. De mensen met wie ik samenwerk en de groep vind. En dan wil ik gewoon open naar die mensen zijn. En op het moment dat ik dus moet gaan liegen, dan heb ik daar hele grote problemen mee. En dat was voor mij de voornaamste reden om te zeggen van ja, moeten we dit nog wel langer doorzetten. Als je het maandag niet bekend maakt, dinsdag kan ook niet. Woensdag zit je op de wedstrijddag. Donderdag is ook, nou ja, enzovoort. Dan moet je het nog langer uitstellen. En de geruchten die waren al, en de speculaties die waren al dusdanig heftig. Dat ik denk dat, en het liegen, dat vond ik het ergste, dat ik dat zou moeten gaan doen. Ja, heb je trouwens in dit traject bij een van de media wel eens een beetje gelogen of niet helemaal de waarheid verteld? Omdat je al zo ver was met Heerenveen. En er zijn concrete vragen in jouw richting gekomen. Ja, maar dat vind ik nou echt helemaal niet belangrijk. Ik wou het niet meer doen. Dus als ik zeg ik wil niet meer liegen, dat zegt al wat, of niet? Ja, Nou. Oké. Hebben jullie ook nog overwogen om te zeggen van, maar wij gaan als club, als trainer, succesvol trainer, geliefd trainer, naast elkaar staan, voor elkaar staan, boekje staan en we gaan door. Wat dan ook. Is dat serieus op tafel geweest? Die vraag is voor mij. Die is voor jou, of die mag ook naar Ipe Smit, wat mij betreft. Nou ja, dat hadden we, zo was het besloten. Dus zo hebben daar in eerste instantie is het zo besloten zoals het besloten was. Alleen de aanleiding en de intimidatie en bedreiging, daar is deze conclusie, daar is dit het gevolg van. Ja, inderdaad. Want je Het is gaf heel simpel, het zal je maar gezegd worden. En nou betreft het Dwight, kan Ja. ook anderen betreffen. Ja. En dan is het een afweging. En dat is de afweging wat Dwight ook al aangeeft. Het zag er niet naar uit dat het dan hierbij zou blijven. Ja. En voelt dat dan als toegeven aan terreur? Ja. En dat is geen goed gevoel. Nee, ik vind het schandalig. Wat gaan jullie eraan doen? Laatste vraag. Sorry? Dan gaan we ook even een andere vraag. Oké, ja. Nou, ik wil nog vragen, wat gaan jullie doen in de richting van die mensen die hier het stadion zijn binnengelopen? Ik hoor jullie praten over, ja, we gaan ze misschien strafrechtelijk laten vervolgen, want dat is aan justitie in ieder geval. Alle mogelijkheden die mogelijk zijn, langdurige stadionverboden of strafrechtelijke vervolging, daar zijn wij in de lokale driehoek nu mee bezig. En een aantal zijn in beeld. En daar worden stappen in ondernomen. Tot slot dan, weten jullie wie het zijn? Van een aantal zijn in beeld, dus dan letterlijk en figuurlijk.